hij staat er al. Nou ja, daarom. Moet ik die even achter een draad zetten? Ja, kan het draadje daar nog niet? Dat is Sanne. Dit is Renze Janko. Richtje. Ik zie het bijna niet. Sjerkje, Reina, Rijntje, Silke Faya en Pierkje. En Uniek. En Rising Star. Kom maar. Hallo? Dat is Renze Janko. Brutale. Reina daar op die heuvel.
klinkt goed. Ja. Oeh. Zie, dat bedoel ik. Zo kan het ook. Ja. Hé, lekker uitbuiten, hè? Kom maar. Zie eens wat Eliane voor die heeft. Uniek. Uniek, kom. Ja.
Zie je het Bix? Pallets.